De familie Klaver van de Fjawei in Kolmersweg zit eerste rang bij de werkzaamheden die de Liander op dit stuit docht in uw regio. Willem Kooistra zegt bij haar een verhoers mij bij deze bijzondere put. Als er door hier een grondgestuurde boring van mantelbuizen, waar straks in een elektriciteitskabel terechtkomen van Liander. Ja, ik ben bezig met de netverswering van deze omgeving. Ja. En hoe lang wist u dit al, dat ze dit was wel? 2 maanden. Van februari hebben we brieven van Liander gekregen en dat ze mee bezig zijn. En 12 weken geleden hebben we informatie gehad in het Tweede Water hoe dit gebeuren. En toen kregen we te jaren dat het echt buurt van de oprit is. En toen moesten we al even hey, wat gebeurt hier al? Maar ja goed, de techniek vind ik ook mooi. Het interesseert me altijd mooi. Het is ook wel grappig om meteen zo'n meidjes te hebben. Volgens mij best nog klaar, denk ik, hè? Ja, deze buizen wat je nog ziet, dat heeft er helemaal uit. En die gaan nou richting? Finkeleerste. Daar komen ze boven de groen. En dat wil het eerst wat dichtmaken, de buiten weer aanzagen. En dan wil het dichtmaken, dan komt de water en treeter hen, dan wil het dichtmaken. En dan gaan ze van me eerst stikkend uit. En dan gaan ze naar de bouwvak, meisjes het weer riepen en dan gaan ze ook om een koffie wassen.